Oppa Gangnam Style. Oppa Gangnam Style. Hey, sexy lady. Kent ze niet kloppen voor de binnenkomst? Wieso? Ik heb een kaasnooi aan mijn appetit. Zet de muziek nog eens op van de gamba gamba. Gejutig. Vroeger in de disco, wie ik nog dat lang, prachtige goed haar had, dachten ze altijd dat ik zus op een Penny de Jager was. En nu? Ach kom, zo uitzien we toch nog niet. Loe, veel kinderen is nog meten met de jeugd van Allewijn. Voor wat moet een draad afpakken? Vraagt u zich ook wel eens af of u zich nog kunt meten met de jeugd van Allewil? Hoe zit het eigenlijk met de generaties, oud en jong? Kan oud mee in de digitale wereld en hebben jongeren wel interesse in ouderen? Wat voor invloed hebben sociale en culturele veranderingen op de omgang tussen jong en oud? Nou, in Goorl-Verennes proberen we uit te vinden wat de verschillende generaties voor elkaar kunnen betekenen en hoe we kunnen bevorderen dat oud en jong meer openstaan voor elkaar. Daarvoor zochten we onder andere Martin Lammers op van de Universiteit Maastricht. Hij geeft samen met een collega een workshop die Connecting Generations, oftewel generaties verbinden heet. Met deze workshop willen ze bereiken dat ouderen en jongeren op zoek gaan naar elkaars kwaliteiten om zo te komen tot een creatieve samenwerking. De wereld is enorm aan het veranderen, met name door die informatietechnologie en ja, dat vind ik eigenlijk zeer fascinerend en fantastisch. Die ouderen zitten van, ja, je moet uitkijken, hè? Risicomijdend. Er zit ook misschien wat meer angst in. En die jongeren, die zijn lekker naïef, die vliegen erin, zien de kansen en creëren meer. Nou, en dat maakt het ook leuk om in die combinatie van ouderen en jongeren te werken. Ouderen hebben natuurlijk heel veel te bieden aan jongeren. Die hebben natuurlijk met name in sociale contacten enorm veel ervaring opgedaan en kunnen helpen om de jeugd een aantal missers te voorkomen. Ouderen zitten natuurlijk veel meer op zekerheid, zijn gewend aan hun oude patronen. Maar als je je openstelt voor open dingen, en dat is de essentie van alles, dan zul je verbaasd zijn hoe leuk het wordt. En als je je niet openstelt, je krijgt terug wat je uitzendt. Als jij angst uitzendt, krijg je angst terug. Als je openheid uitzendt, krijg je openheid terug. En ik denk dat dat het belangrijkste is, zeker naar de jeugd toe. Een mooi voorbeeld van de verbinding tussen oud en jong vinden we bij het vakantiewerk van Traject. Hier wordt door alle generaties samengewerkt om de bouwspeelplaats tot een succes te maken. Ja. Dan trappen ze in een spijker en dan is het huilen. Geef het de hamer eens even. Slimme jongens vragen steeds, slimme meisjes, waarom doen we dit eigenlijk? Nou, en dat is heerlijk om op die manier met jongeren te werken. Want ja, de combinatie van toch kijken of het risico's zijn en ook accepteren dat er een nieuwe wereld aan het ontstaan is. Een hele andere wereld aan het ontstaan is. En dat maakt het leuk om in die combinatie te werken. Ja. Vroeger dus, alles dus boeten, met een rijheid en met de rolschaatsen. En tegenwoordig juisten in die boeten, zitten ze allemaal binnen met de knupjes. Ja, ik mag eigenlijk niks vertellen meer over vroeger. Ze zeggen, ze zijn goed opa, want vroeger is het nu niet. Zo simpel is het, hè? Ja, ja. Een timmerende oma en zagende oma. Jongen. Dat prikt niet? Nee. Nee? Ja, niet doen maar. Ja, dat moet toch wel, want anders krijg je een infectie aan je voetje. Hij prikt niet. Hou je voetje even zo, hè. Zo. Dat is genoeg. Zie je dat hij prikt? Nee, hè? Nee, het drukt. Gaat het weer, Johnny?
politiek is ook zo'n plek waar jong en oud elkaar tegenkomen. De 21-jarige Tom Bergmans studeert Facility Management, is slagwerker bij jeugdorkest Amiceo en in zijn vrije tijd vaak te vinden in woonzorgcentrum Campagne, waar hij hand- en spandiensten verleent. Geneviève Leers is sinds 2007 provinciaal statenlid en heeft zorg en welzijn in haar portefeuille. Tom en Geneviève zijn beide lid van dezelfde politieke partij en vinden de samenwerking tussen jong en oud van groot belang. Ze beschouwen de leeftijdsverschillen in hun fractie juist als een voordeel. Ik heb altijd dat ook gepromoot, dat de zittende oude mensen, zal ik maar even toch zeggen, dat die ervoor zorgen dat er voldoende goed opgeleide jongeren aankomen. Juist, want soms vergeet men dat wel eens. Dan zitten die ouderen, die zijn zo druk bezig met dat werk wat ze doen. En ze vergeten gewoon voor een opvolging te zorgen. Maar ik vind dat zelf een hele belangrijke taak van ons ouderen. Dat wij zorgen dat die jonge mensen met ons mee gewoon opgeleid worden en het dadelijk probleemloos over kunnen nemen. Juist, ja. Ik denk ook door de ervaring van, even gezegd, de ouderen dan. Dat kan ook voor mij heel erg goed helpen, denk ik, in mijn persoonlijke ontwikkeling, denk ik. Van, zij hebben al zoveel meegemaakt, zeg maar, en zij kunnen dat overbrengen op mij. Dus, en ik probeer daar gewoon weer iets verder op uit te breiden natuurlijk. Ik denk dat dat niet ter sprake is inderdaad, of je jong of oud bent. Dus wat mevrouw Leers ook zei, van je moet het toch, je zit gewoon in een gemeenschappelijke maatschappij. Je moet toch, samen moet je daar gewoon uitkomen. En dan moet je gewoon die uitdaging moet je gewoon aangaan. Ja. Een hele grote groep, die hebben een klein beetje ondersteuning nodig. Dat is ook niet aan de leeftijd gebonden. En dan heb je natuurlijk ook een groep waar wij heel goed voor moeten zorgen. Nou, en dat doet jong en oud ook samen. Weer zo het uitzien om te dansen. Ik ga die familie het verrassen. La carte, een discotheek. Oh, die staan iedereen. Dansen. Dag mevrouw, ik wou eens vragen. Op wat voor een dag is bij u vrij dansen? Alleen maar les. Oh. Wie meent je? Wie hij is het kind? Dat is goed met u. Ja, maar je nog gelijk. Van u neem je erbij. Dat dansen is van jonglui. Maar wacht eens, dat schudt me te binnen. Dat wordt er gewoon een van 50-plussers. Dansen in het paren, dat is het. Daar ga ik met aan het touw. Daar mag jij de gamba. Ik ben natuurlijk wel, ook niet zo, net zoals Tom, voor de jongeren speciaal aandacht voor de jongeren heeft, heb ik speciaal aandacht voor de ouderen. Ja. Dat wil ik heel graag, want daar sta ik dus weer wat dichterbij. En dan hoor je meer van wat is de behoefte, wat willen ouderen en waar hebben die behoefte aan. En wij hadden het toen straks even over dat ICT, dat jongeren, bijvoorbeeld ouderen, kunnen helpen om een iPhone te bedienen of een iPad of een computer. En dan denk ik, nou kijk, als je echt met elkaar omgaat, dan zul je zien, heel veel ouderen hebben dat helemaal niet meer nodig. Ik denk dat die ouderen die er nu aankomen heel erg mondig en heel erg ontwikkeld zijn op dat gebied ook. Zelf, en dat die dat best wel zelf kunnen. Ja, ik denk dat ook inderdaad, dat die daar zelf, nou, het klinkt misschien een beetje gek, maar er begint nou een andere generatie te komen. Die technologie, die wordt nou, die wordt steeds vernieuwender. En vroeger was dat gat heel erg groot. Nou, ik zie het heel positief, die samenwerking tussen jong en oud. Ik zie daar eigenlijk zelf geen enkel probleem in. Zolang je zelf actief meedoet, kom je allerlei mensen van allerlei leeftijd tegen. Ik werk hier dus meestal in de weekenden, meestal op zaterdag. Het is gewoon heel erg gezellig werken en vooral het sociaal contact met de mensen is heel erg leuk. Ik vond het erg leuk om even te zien waar jij werkt en ik wens je heel veel succes en werkplezier en we zien elkaar straks nog terug. Oké, dank je. Ja, in de muziek loopt en in de kunst loopt oud en jong al helemaal door elkaar heen. Daar zit het onderscheid niet meer. Nou, dat is natuurlijk een fantastische manier om met elkaar in contact te komen.
Een mooi voorbeeld daarvan zijn Ton Windgens en Paul Winkens. Ze schelen bijna 30 jaar in leeftijd, maar dat kan het plezier van het samen muziek maken absoluut niet drukken. Al jaren treden ze op als duo onder de naam Ma Piquant Patent. En hun leeftijdsverschil, dat maakt het alleen maar extra interessant. Nou, het begon op Nierkamp, daar speelde Paul met zijn trio. En ik was alleen in een kleinere ruimte. En toen onder de pauze kwamen we samen. En toen hebben we met elkaar even gevraagd van, goh, wat leuk, wie speel jij? Ja, hij met zijn trio en ik speelde toen alleen. Ik was wel nog met iemand bevriend met een saxofoon. Maar op dat moment speelde ik alleen. En toen hebben we elkaar weer ergens ontmoet en toen hebben we een afspraak gemaakt. Nou, dat is ook geluk, hè Paul? Ja, het was liefde op het eerste gezicht. Ja, toen zij mij vroeg, want ze was op zoek naar een violist. Ik bedoel, ik heb op een moment gedacht van, oh jee, wie vraagt mij of deze oudere dame. Dus we hebben gewoon een keer samen wat gedaan. En ja. Zo is het begonnen, zo is het gekomen. Kijken of er een klik is. En ja, dat maakt leeftijd niks uit. Kijk, qua muziek, voor de Ton kent, rijke schakering muziek, melodieën heeft ze in haar hoofd. En andere collega's waar ik nu speel, ja, die hebben dat dan minder. Van, ja, dan merk je het generatieverschil. We hebben een tijd gerepeteerd samen. Dat klikt. We nemen wat dingen door, een stukje van haar. En dus. Dat hebben we dus. Ons debuut was op een verjaardag van mijn moeder. En de mensen reageren vrolijk. Ik bedoel, maar het is ook vrolijke muziek, hè? Je hebt het gehoord. Hè? Ja. En het is ook geen, ja, het is een uitzonderlijk beeld wat ze zien. Ja, oudere dame en een jongere heer samen. Ja. Zo ben ik dan ook de titel. Kunnen we niet omheen, dus maar goed. Dat heeft iets leuks. Oh ja, dat wordt geweldig gevonden. Er wordt mij gevraagd, god, met zo'n jonge man, zou ik ook wel willen. En dan zeg ik van, nou, dat besef ik helemaal niet dat hij dan zo jong is. Omdat we zo eens zijn met muziek gegroeid, hè. Dat is zo gekomen, of het is zo gegroeid. Ja, wat kunnen ouderen en jongeren voor elkaar betekenen? Nou, ik zal je een leuk voorbeeld geven. Mijn schoonvader is 85 geworden en we zijn op het briljante idee gekomen om hem een iPhone te geven. Nou, die man weet helemaal niet hoe zijn iPhone werkt, dus alle kleinkinderen en kinderen zijn bezig om hem dat te leren. Dat vindt hij fantastisch. Hij kan nu WhatsAppen en ja, de kleinkinderen die hebben er zelfs een app op geplaatst, want hij was vroeger vliegenier. En op die app kan hij alle vliegtuigen zien, alle vliegbewegingen boven Nederland. Nou, dat is dus fantastisch. En die man is nu aan het WhatsAppen, 85. Nou, dat is toch heel leuk en het contact met kinderen en ouderen is daardoor fantastisch geworden. Ik denk dat ik mezelf veel te jong voel. En er zijn kinderen bij die zeggen soms, ik weet hoe oud u bent. Ik zeg, vertel het eens even dan. Nou, 49 of zo. Nou, dan kan je daar toch niet meer kapot. Ik denk dat we moeten stoppen in te denken in jongeren en ouderen. En we moeten het gewoon samen doen. En we hebben zowel de kwaliteiten van de ouderen als de jongeren nodig. En ik denk dat we daar met elkaar aan moeten werken. Heerlijk, Twijn. Oh, die nostalgische sfeer. Ik voel me weer gaan strak in de tijd. Ja, en zo is het dan voor het kinderen. Ja. En wie? En hoe zien die jonglui allemaal? Ja, ja. Die zouden weer maar eens gaan kunnen leren. Juist. Ja, en zo laten ook Twan en Irma zien dat je je ook als 50-plusser nog heerlijk jong kunt voelen. Zeker als de generaties de moeite nemen om de interesses van elkaar te delen en van elkaar te leren. En als je als oudere lekker actief blijft,
dan is er nog op heel veel manieren ontmoeting tussen jong en oud mogelijk. Voor meer informatie over deze aflevering gaat u natuurlijk naar www.grootforijn.nl. Tot de volgende keer.